Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie hier in de studio. En vandaag is aangeschoven Femke van Waarsbergen. Femke, van harte welkom. Dankjewel. En haar moeder, Connie van Waarsbergen, Tangen, hè? Begrijp ik, hè? Ja, klopt. Nou, ook hartelijk welkom. Dankjewel. Nou, Femke, de eerste vraag is natuurlijk, hoe ben jij er zo toegekomen om Michiel Adriaanszoon, de ruiter, de zeeheld uit de 17e eeuw, uit te beelden? Ik heb zelf op een acteerschool gezeten eigenlijk bij Marisa Lapen 3, Lappie Lapstok heette dat. En zij was zelf levensstandbeeld. En ik heb het altijd heel leuk gevonden en zij had mij uitgenodigd naar het wereldkampioenschap. En ik ben het eigenlijk blijven doen. En op welke leeftijd ben je begonnen? Zo 2 jaar geleden. Oh ja. Ja, ik mag nooit bij dames naar de leeftijd vragen, maar wat was jouw geboortejaar? 2004. Oh, dus je wordt dit jaar 14? Ja. Nou, geweldig. Nou, we zijn in Fantasie. Heb ik jou op zien treden en RTV Scheldemond was erbij. En we gaan even naar het filmpje kijken. Dan kijken we even die kant op. Ja, geweldig. Ik heb het zelf ook gezien. Jij maakte een beweging, of vertel zelf maar. Ja, als mensen een muntje in mijn bakje gooien, dan maak ik een beweging met een attribuut, bijvoorbeeld een verrekijker. En dan, ja. Ja. Connie? Ja. Die kleding, hoe is dat gegaan, joh? Want het ziet er ontzettend mooi uit. Nou, Femke had eerst de kleding van Marisa gekregen, te leen. En omdat zij het hartstikke leuk vindt om ermee verder te gaan, hebben mijn man en ik besloten om gewoon zelf ook kleding aan te schaffen. Kijken op internet, af en toe eens op de rommelmarkt kijken of je iets ouds tegenkomt, wat wel moeilijk is hoor. Ja. Want echt zo'n pak in haar maat is lastig te vinden. Ja. Dus we hebben nu eigenlijk bij een feestwinkel, dan koop je zo'n pak, dat is een hele andere kleur. Ja. En dat spuiten we dan met spuitbus. En Femke, wie heeft dat zo mooi gespoten? Papa. Jouw papa, dus jullie zijn eigenlijk een compleet team om jou daar aan het strand te krijgen van Fantasie. Hè? Dat is onlangs is dat geweest, dat festival. En wat ik nou zo bijzonder vond, dat je zo keek naar Vlissingen. Want wat staat daar? Daar staat het standbeeld van Michiel de Ruiter. Ja. En kun je iets vertellen over Michiel de Ruiter? Heb je daar een beetje in verdiept? Niet echt eigenlijk, maar ik vind het wel, we hebben het bij geschiedenis gehad, bij mama. Ja? Dat hij... Oh, u geeft geschiedenisles? Nee, ik geef les op de OBS de Berenburg in Oostburg, waaronder geschiedenis. En dat is ook wel mijn passie. Oké. En wat weet je dan van Michiel? Dat hij als klein kind de toren van Vlissingen heeft beklommen. En dat hij ook heel veel zeeslagen deed in de oorlog tegen Engeland. En dat hij daardoor ook bekend is geworden. Ja. Als een zeeheld eigenlijk in Nederland. Ja, mooi hè? Ja, dat was de 17e eeuw was dat was de Gouden Eeuw. Klopt. En in 1672 was de rampjaar. Ja. En eigenlijk heeft Michiel Adriaanszoon de Ruiter, die heeft de 7 provincies gered. Ja. Ik heb toevallig vanmorgen even gegoogeld. Dat mag je ook weer vergeten. Oh ja. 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 Maar welke opleiding heb je dus gevolgd, behalve van mevrouw Lapper 3? Ik heb voor de rest eigenlijk niks gedaan. Ik heb het mezelf aangeleerd eigenlijk. Een natuurtalent? Ik denk het. Ja, en ga je dan wel eens naar Antwerpen of naar andere grote steden waar ze die levende standbeelden uitbeelden? Nee, eigenlijk nooit. Doe gewoon je eigen ding dan? Ja. Ja, geweldig. En Connie, wat denk jij wat ze in de toekomst nog zal bereiken, denk je? Want ik heb iets horen waaien over kampioenschappen. Ja, ze heeft vorig jaar heeft ze meegedaan aan het wereldkampioenschap in Arnhem
Ook samen met Marissa, met Lappi En Lapstok. de wereldkampioen, hoe heet dat? Living Statue Festival Arnhem heette het, dacht Oké, ik. World Living Statue. zo. Ja. En, ja, En daar heeft ze het, in principe werden de eerste 3 geroemd eigenlijk. En Femke is 4e geworden. Dus wel een meisje hier uit de buurt, die doet dat ook, uit Schoondijk. en wie is dat? Ja, hoe heet ze? Amber? Amber Lambrechts. Amber, de achternaam weet ik Amber niet. Lambrechts? Zoiets denk ik. Zoiets, ja, oké. Maar die is 3e geworden, dus die doet dat ook heel erg En goed. hoe oud is dat andere meisje? Ik denk dezelfde leeftijd als Femke. Nou, er zitten hier wel talenten in Ja. Vlaanderen. Ja, ze treden dan ook nog in de zomer samen op. Ja. Ja. En wie is dan jouw coach? Want je zocht wel een coach hebben, net als bij voetbal en zo. Die jou begeleidt. Ja, mijn ouders helpen me eigenlijk ook met het kostuum aandoen en mij tips geven van ga een beetje die kant op staan of een beetje naar links. Of, Ja. En wat voor plannen heb je in de toekomst nog? ik ga nog optreden op het Zomerfair in Oostburg. En wanneer is dat? De datum weet ik niet uit mijn 14 hoofd. juli. 14 juli, oké. En ik werd ook gevraagd voor de lange strangentocht. Dus daar Oh, ga dat is ik een ook- loop over het strand, hè? Ja, Ja. en daar ga ik ook nog staan. Dus je hebt al 2 uitnodigingen. Ja, Geweldig. En welke school bezoek jij nu? ik zit op dit moment op het Swing College in En Oostburg. welke klas? H2F. En ben je over? Ja, ja. Dat dacht ik al. Toch? Ja, Ja, studeert goed zeker? ja, ze doet goed haar best. Ah, mooi zo. Absoluut. En Ja. wat is jouw lievelingsvak? Geschiedenis. Met mij ook. Kunnen we elkaar een hand geven, maar dat doen we na de uitzending natuurlijk. Dat is goed. En hoe zit het dan met vervoer? Dat is altijd zo, ergens naartoe moet. Ja, Dan dan rijden wij. rijden jullie altijd Ja, mee. ze heeft een vader die geen hekel heeft aan autorijden. Oh. Ik doe dat niet zo heel graag, maar korte afstanden vind ik prima. Maar als ze verder moet, zoals naar Arnhem, dan rijdt papa. Ja, en dan komt de volgende vraag, Femke. Wat ga je na de middelbare school doen? Denk jij? Met je 14 jaar straks. Ik weet het zelf nog niet heel goed, maar de laatste tijd ben ik wel heel erg geïnteresseerd om geschiedenisdocent te worden. Oké, nou dat komt helemaal goed uit. En er zijn heel goede opleidingen in Nederland, hè, dat weet je natuurlijk. En wat zijn je hobby's verder nog, behalve Michiel spelen? Ik hou heel erg van schilderen en tekenen en ook nog van schrijven. Ja, en schrijf je ook wel eens gedichten? Of iets? Boeken vooral. Schrijf je boeken? Ja, ze zijn niet uitgegeven of zo, ze staan gewoon op een computer, maar ik vind het wel heel leuk om te En doen. vertel er eens iets over, want dat vind ik wel leuk. Toch? Wat is je boek waar je de leukste herinneringen aan hebt, die je al geschreven hebt? Ik weet nog dat we voor Nederlands moesten een opdracht doen. We mochten een eigen boek schrijven. Van eigenlijk 1 pagina lang. En ik ben daarmee verder gegaan. En mevrouw Swanker, mijn docent, die zei van ja, daar moet je echt mee doorgaan. En dat heb ik gedaan. En ze gaf heel veel leuke tips. En ja. Helemaal goed. En hoe zit het eigenlijk met allerlei andere dingen die Femke aangaan? Ik heb gehoord uit betrouwbare bron dat ze geboren is met een doofheid. Ja. Kun je dat even vertellen, Connie? Femke is volledig doof geboren. Dus dat betekent dat ze absoluut niet kan horen. 0%. En zij heeft een genetische afwijking. Een heel moeilijk woord, connexine 26, maar dat is niet zo belangrijk. En wij kwamen daarachter toen ze nog net niet 1 jaar was, denk ik. Ja. En dan stort die wereld in. Hè. Dan denk je van, jee, wat gebeurt er? En dan zijn we gelukkig heel goed begeleid in het ziekenhuis in Antwerpen, bij een professor terechtgekomen die daar wat meer mee kon. En dat betekent dat Femke op de eerste verjaardag geïmplanteerd is. Ze heeft een cochleaire implantaat. Dat is eigenlijk... En hoe werkt dat een beetje? Ja, hoe werkt dat? Nee, het moet niet te technisch zijn, hoor. Maar Nee, Femke het apparaat, dat zit aan allebei de oren inmiddels. Maar de eerste heeft ze gekregen toen ze 1 was. En die zorgt er dus eigenlijk voor met elektro-impulsen vanaf de buitenkant. Wordt de zenuw gestimuleerd. En dat wordt weer doorgegeven aan haar hersenen. En dan kan zij toch horen. Zo. Wel heel anders dan wat wij horen. Ja. De mensen die dat ervaren zeggen het klinkt heel robotachtig. Femke weet dat niet, want die heeft nooit anders gehoord. Maar Ik heb wel eens iemand gesproken die later geïmplanteerd is en die zei van, nou het is een beetje blikkerig, robotachtig. Ah, En toen zij, even kijken, ik denk 9 of 10 was, kreeg ze de tweede CI, dus ze heeft ze nou aan allebei de kanten. oké. Ja.
En dat gaat goed. Nou, geweldig toch? Ja, natuurlijk. Ja, 100 jaar geleden was dat niet mogelijk, Nee, hè? klopt. Dus ik ben maar heel blij dat... Nou, ik heb jouw naam gegoogeld. En weet je wat er gebeurd is? Volgens mij in een bioscoop of in een theater was je implantaat kwijt. Vertel. Oh, ja. Dat was eigenlijk, ja, niet een implantaat zelf, maar een schoentje wat daar aan zat. Dat is ongeveer, ja, de grootte van mijn, ja, het topje van mijn pink. En ik was mijn batterij aan het wisselen. En het was heel donker in de bioscoop. In de zaal, ja. En ik zag niet dat dat afging eigenlijk. En toen ben ik het kwijt geweest. En toen ze opgeruimd hadden, schoongemaakt, toen is het mee schoongemaakt. En uiteindelijk is het wel weer teruggevonden. Oh, geweldig. Door het personeel van het theater of de bioscoop. Ja. Nou, ze zeggen wel eens, zet je pruik op. En, want we gaan bijna afronden, toch? Ja. Of je moet nog even iets kunnen vertellen zonder pruik. Wil je nog iets vertellen? Nee hoor. Nee hoor. Nou, dan zet je nu je pruik op. Dat is goed. Ja, uitkijken voor je implantaten. Even helpen, denk ik. Ja, lukt die? Ja, oh, ja, nou zie ik het weer. Nou herken ik je weer van Fantasie in Breskes. Ja, en dan hier aan de voorkant hebben we ook nog, vertel daar nog eens iets over. Ja, ik heb meerdere acts. Michiel de Ruiter is 1 act. En ik heb ook nog het standbeeld Afrodite. En deze jurk is van het standbeeld een engel. Ik heb ook nog hele engelvleugels. En dit is de jurk daarvan. Zijn nou enge vleugels? Engelvleugels. Engel. Grappig. Enge vleugels. Dus je bent eigenlijk een soort storyteller. Ja, dus, dat kun je wel ja, zeggen. met kleding. Weet jij dat daar cursussen van zijn? Hogeschool Zeeland, samen met toerisme in Brabant, die verzorgt die cursussen. Oh, Ja, en dan ga ik jou doormailen. dat is Leuk. goed. Ja, Dat is goed, hè? Nou, zullen we het daarbij laten dan? zeker. Absoluut. Nou, Ja. geweldig dat jullie er waren. Nou, graag. Nou, beste kijkers, dit was echt een interessant mogelijkheid om toe te lichten wat Femke allemaal doet. En haar moeder en haar vader. En dan heb ik nog één vraagje. Heb je al een vriendje? Ja. Ja, oh, nou, wel, hoef niet te vertellen wie het is, hoor. Nou, mag ik jullie hartelijk danken. Femke, jij eerst. Dankjewel. Dankjewel dat je er was. Ik vond het heel leuk. En jij, Ook Connie? bedankt.